De volgende sprekers, we hebben de eerste twee sprekers hebben het nogal theoretische kant belicht, maar nu komen er twee zeer praktijkgerichte voorbeelden. En het eerste voorbeeld komt uit de Kempen en dat wordt toegelicht door Jeroen Janssens, die coördinator is van het Kempisch karakter of het Kempens karakter. Ik denk dat daar al misschien nog een uitleg bij hoort, of het Kempisch dan wel Kempens is. Hè. En hij zal ons toelichten hoe de werking van die erfgoedcel daar werkt. Jeroen, aan jou het woord. Dank u wel. Goedemorgen allemaal. Ik ga vandaag inderdaad proberen om een woordje te vertellen hoe dat bij ons eraan toe gaat, zeg maar, bij de erfgoedcel Kempens karakter. Hierbij zou ik eerst kort iets willen zeggen over onze ontstaansgeschiedenis, zeg maar. Omdat jullie denk ik ook volop in dat proces momenteel zitten, lijkt het me wel interessant om ook even te duiden hoe dat bij ons er aan toe is gegaan. Vervolgens iets te zeggen over onze regio, de manier waarop wij werken, de structuur van Kempens karakter, hoe dat alles een beetje georganiseerd wordt, zeg maar. En dan vooral een aantal voordelen te geven uit onze werking die misschien inspirerend kunnen werken, of misschien juist niet, maar dat lijkt me dan ook interessant om dat even mee te geven. Maar dus eerst een woordje over ons ontstaan. Het ontstaan van Kempens karakter en de samenwerking gaat eigenlijk terug tot het jaar 2007. Het was het jaar na de gemeenteraadsverkiezingen van 2006, waar de lokale besturen in onze regio op zoek waren naar manieren om op een goede manier ook te gaan werken rond cultureel erfgoed. En al snel was voor hun de conclusie dat intergemeentelijk samenwerken rond cultureel erfgoed de juiste weg was. Op hetzelfde moment, of in hetzelfde jaar, ging ook een ontwikkelingsgericht project cultureel erfgoed van start in de regio, namelijk Schitterend Geslepen. Dat was een project dat draaide rond het diamantair erfgoed van de Kempen. Het project was, zal ik maar zeggen, gehuisvest in de gemeente Nijlen, maar inhoudelijk ging het eigenlijk over heel de Antwerpse Kempen. En van bij aanvang van het project, dus van start gegaan begin 2007, was ook meteen al de vraag, kijk, dit project gaat normaal gezien 3 jaar lopen, uiteindelijk heeft het ook 3 jaar gelopen, maar wat daarna? Hoe kunnen we die werking rond diamantair erfgoed ook een permanente verankering geven? En eigenlijk zijn die twee bewegingen, zeg maar, een politieke zoektocht naar een samenwerking rond cultureel erfgoed en ook de insteek van het project samengekomen. En uiteindelijk heeft dat dan geleid in het najaar van 2007 om de beslissing om dan effectief te gaan samenwerken rond cultureel erfgoed. Wat is er dan gebeurd? Er is inderdaad een intergemeentelijk samenwerkingsverband opgericht, een projectvereniging, dat is een van de manieren waarop gemeenten intergemeentelijk kunnen samenwerken. En bij de start ging het om een intergemeentelijke samenwerking van 7 gemeenten. Ik ga ze zelfs ook nog eens allemaal opnoemen. Maar belangrijk is op dat moment eigenlijk dat men van start is gegaan. Heeft men eigenlijk politiek ook de beslissing genomen, de lokale bestuur, van kijk, we gaan samenwerken. Maar dan was het natuurlijk zaak om die samenwerking ook concreet vorm te gaan geven. En daar was de inbreng van de lokale actoren echt essentieel. In het najaar van 2007 zijn er dan heel veel werkgroepjes ontstaan, zowel lokale werkgroepjes per gemeente, maar ook met de hele groep samen. Dat noemden bij ons toen de plenaire vergadering, waar we met de hele groep, zoals we hier denk ik vandaag bijvoorbeeld samen zitten, ook een hele groep mensen samenbrachten om te gaan nadenken wat voor erfgoed is er, welke actoren zijn er, proberen een veldkaart te maken van wat hebben we te bieden aan erfgoed. En ook te gaan kijken wat, als we gaan samenwerken, wat zijn dan onze doelstellingen en welke acties kunnen we ondernemen. En heel die oefening heeft dan uiteindelijk geleid tot een intentienota en een aanvraag bij de Vlaamse overheid met het oog om een cultureel erfgoedconvenant af te sluiten met het intergemeentelijk samenwerkingsverband Kempens karakter. Het was dus enerzijds een denkoefening, maar om de zaken toch ook al eentje tastbaar te maken en om de samenwerking al wat te smeden, zijn er in die eerste jaar, 2007-2008, want we moesten dan, als je een aanvraag doet, moet je ook een tijdje wachten eer dat je weet, de aanvraag wordt goedgekeurd. In die tijd was dat denk ik ongeveer een jaar, iets meer dan een jaar dat daarover liep. En werd toch wel besloten van, kijk, we gaan in 2008 ook al echt samenwerken. En concreet zijn er toen 2 initiatieven genomen. Naar aanleiding van de erfgoeddag van 2008 wordt verwacht, hebben de 7 gemeentebesturen
samen op één locatie, dat was het voormalige moederhuis in Herentals, hebben ze samen een grote tentoonstelling gebouwd rond alles wat te maken heeft met zwangerschappen, geboortes enzovoort en alle gebruiken daar rond. Dus dat was eigenlijk een eerste initiatief om al eens samen iets te doen. En ten tweede hebben ze ook nog samengewerkt of ingestapt in het project Jacht op de Super 8 van Curieus, dat jullie ook wel niet onbekend zal zijn, waarbij toen in 2008 een poging werd ondernomen om oude filmpjes in te zamelen, te gaan digitaliseren enzovoort. Dus enerzijds was er die denkoefening, anderzijds waren er een aantal concrete projecten waar rond samengewerkt werd. En uiteindelijk heeft dat dan geleid effectief tot een convenant met de Vlaamse overheid. Er werd een convenant afgesloten voor de periode 2009-2014, waarbij we dus in het kader van het convenant een jaarlijkse subsidie krijgen van de Vlaamse overheid. Aangevuld natuurlijk met ook de jaarlijkse dotaties van de aangesloten gemeenten. En die beide bijdragen die worden eigenlijk in grote lijnen van de Vlaamse overheid, volledig, maar ook voor de beide gemeenten, bepaald op basis van het bevolkingsaantal. En de eerste stap om aan start te gaan was dan ook de oprichting van zo'n erfgoedcel. Er werden 2 coördinatoren aangeworven met standplaats in het begin van Herentals. Om het verhaal nu even te brengen tot waar we nu staan, moet ik meteen ook vertellen dat in de loop van die periode, van die eerste beleidsperiode die voor ons loopt tot eind volgend jaar, er tussentijds in 2011 2 nieuwe gemeenten zijn toegetreden, met name Berlaar en Lier. Om die toetreding mogelijk te maken, hadden we ook de opdracht gekregen van de Vlaamse overheid om een nieuw beleidsplan in te dienen, wat we ook hebben gedaan. En op basis daarvan is er eigenlijk een vernieuwd convenant afgesloten voor de periode 2012-2014. En met die middelen hebben we ook meteen, of met het nieuwe convenant, wat ook inhield dat we een hogere toelage kregen van de Vlaamse overheid, is er ook een derde coördinator aangeworven in 2012. Voilà, maar dat was dus de regio waar we nu staan. Dit hier een kaartje. Het gaat dus om 9 gemeenten. Je kan ze daar ook zien. Berlaar, Grobbelonk, Herentals, Herenthout, Lier, Lille, Nijlen, Olde en Vorselaar. Een regio van 2 steden en 17 dorpen met ongeveer 148.000 inwoners. Belangrijk om daar misschien ook bij te vertellen, is ook dat onze regio, wat de actoren betreft en de collecties betreft, een regio is met heel weinig professionele krachten, in de zin van mensen die beroepsmatig met erfgoed bezig zijn. We hebben één erkend museum met een aantal beroepsmatige medewerkers en we hebben voor de rest ook nog enkele archieven, maar voor de rest gaat het vooral ook om erfgoedorganisaties die draaien volledig op vrijwilligers. Heemkundige kringen, kleine musea, kleine documentatiecentra enzovoort. Om het verhaal van de regio even af te maken. Volgend jaar gaan er opnieuw enkele gemeenten toetreden. Dit kadert eigenlijk enerzijds binnen het feit dat er na de gemeenteraadsverkiezingen van vorig jaar opnieuw de lokale bestuur de hoven is er bijeen hebben gestoken en gaan nadenken hoe zien we de toekomst. Het kadert ook in het hele verhaal van de regioscreening, waar u ongetwijfeld ook al van gehoord hebt, waar het lokale besturen proberen om rond aanpalende beleidsdomeinen sterker te gaan samenwerken, ook om een meer homogene regio's, in plaats van rond elk beleidsdomein met andere partners samen te werken, proberen tot een homogene regio te komen. En in dit kader heeft in onze regio eigenlijk besloten om in de toekomst dat die 9 gemeenten die al bestaan, ook nog samen zullen werken met Heijstenberg, Hulshout en Putten rond cultureel erfgoed. En ze zullen ook voor de volgende beleidsperiode, 2015-2020, in die zin een aanvraag indienen voor een nieuw cultureel erfgoedconvenant met de Vlaamse overheid. Dat maakt dus dat we naar een nog grotere regio gaan, met 2 steden en 30 dorpen en bijna 220.000 inwoners. Ja. Voor de geïnteresseerden, dat zijn alle deelgemeenten, de hoofdgemeenten van onze regio. Voilà, dat was een beetje een eerste overzicht van welke regio wij werken, of voor welke regio wij werken. En dus nu zal ik even iets willen zeggen over op welke manier het eigenlijk georganiseerd is bij ons. We hebben dus een projectvereniging, het is een intergemeentelijk samenwerkingsverband,
van momenteel 9 gemeentebesturen. En die heeft een eigen raad van bestuur, die samengesteld is uit per gemeente 2 vertegenwoordigers, namelijk 1 vertegenwoordiger uit de meerderheid. Dat zijn meestal de schepenen die verantwoordelijk of bevoegd zijn voor cultureel erfgoed. En anderzijds ook een vertegenwoordiger vanuit de oppositie. Dus eigenlijk een orgaan dat volledig is samengesteld door politieke vertegenwoordigers uit de aangesloten gemeentebesturen. Dit raad van bestuur heeft ook een dagelijks bestuur. Daarnaast is er dus een erfgoedcel met 3 medewerkers. En dan heel belangrijk, want dat is ik zal maar zeggen, een beetje het formele kader, hebben wij heel veel overlegmomenten ook met de lokale sector. En het is eigenlijk daar dat vooral de ideeën naar boven komen en dat de samenwerkingen echt worden gesmeed. Wij hebben, ik heb het er net al vermeld, een plenaire vergadering, zeg maar een open vergadering waar wij iedereen die met erfgoed in de regio bezig is uitnodigen om mee te denken in welke richting we gaan. We hebben daarnaast ook, en dat kadert ook weer in het verhaal, ook om samenwerkings- of lijnen te zoeken met aanpalende beleidsdomeinen, hebben we ook vaste overlegmomenten met de cultuurdiensten van de verschillende gemeenten, met de jeugddiensten, met de bibliotheken enzovoort. En tot slot, uiteraard, voor alle verschillende projecten die we uitwerken, zijn er meestal ook nog eens specifieke werkgroepen met mensen die zich dan specifiek voor een bepaald project of een bepaald traject willen inzetten. De doelstellingen van Campus Karakter en de werking. Hier ga ik niet te lang bij stilstaan, want dat is daar juist ook al uitgebreid aan bod gekomen. Dus het is eigenlijk intergemeentelijk samenwerken rond cultureel erfgoed. En die begrippen zijn ondertussen nu heel goed toegelicht. Hè. Het gaat om dat roerende immateriële erfgoed en dus niet om het onroerende erfgoed. Wat proberen wij nu te doen? Ook een stukje herhaling, denk ik, hè, is een duurzaam beleid, een duurzaam lokaal beleid rond dat cultureel erfgoed op te zetten. Dat wil dus zeggen dat wij integraal proberen te werken en geïntegreerd, hè, dus zowel op alle domeinen van de erfgoedwerking, publiekswerking, erfgoedzorg, onderzoek enzovoort. En geïntegreerd dat we dus ook de raakvlakken zoeken met andere beleidsdomeinen zoals toerisme, cultuur, jeugdwerking enzovoort. Wat dat integraal betreft, ga ik zelfs ook nog met enkele voorbeelden, als ik enkele heel concrete projecten ga aanduiden. Dat integrale proberen we ook vaak binnen één project te realiseren. Dus heel vaak zetten wij projecten op waar dat rond een bepaald thema zowel wordt gewerkt rond erfgoedzorg als rond publiekswerking, als onderzoek enzovoort. Op welke manier doen we dat nu? Enerzijds, vanuit Campus Karakter worden er enerzijds zelf initiatieven genomen. Dat kunnen initiatieven of trajecten zijn die structureel zijn. Denk bijvoorbeeld maar aan het opzetten van een erfgoedbank. Maar het gaat ook vaak om projectmatige initiatieven, waarbij er rond een bepaald thema of rond een bepaald aspect van de erfgoedzorg wordt gewerkt, gedurende een bepaalde periode. Dus zijn enerzijds eigen initiatieven. Heel belangrijk daarbij is dat die eigen initiatieven ook altijd worden genomen in samenwerking met het lokale veld. Dat is een van de uitgangspunten voor zo'n eigen initiatief, dat er ook een draagvlak is om daarop te werken binnen de regio. En een heel belangrijke tweede lijn binnen de werking van Campus Karakter is natuurlijk de ondersteuning van derden, zeg maar, met name het lokale veld. En die ondersteuning die is bij ons drievoudig. Dat gaat enerzijds om een inhoudelijke ondersteuning voor de erfgoedcel. Het gaat om het doorgeven van expertise, het smeden van netwerken, een beetje de makelaarsrol, de netwerkersrol van de erfgoedcel, advies geven, proberen de link te leggen met andere organisaties, enzovoort, enzovoort. Dus dat is het inhoudelijke gedeelte. Dan hebben we ook een stukje logistieke ondersteuning. We hebben met de erfgoedcel ondertussen een kleine uitleendienst opgebouwd, waarbij bijvoorbeeld materiaal kan uitgeleend worden om mondelinge getuigenissen op te nemen. We hebben een aantal objecten, of een aantal dingen die kunnen uitgeleend worden voor het opzetten van een tentoonstelling. Bijvoorbeeld enkele filmzuilen, waarbij dan filmpjes of foto's kunnen getoond worden, enzovoort. En dan een derde ook belangrijk spoor is dan het financiële ondersteuningsbeleid, waar ik zelfs ook nog even dieper zal op ingaan. Wij hebben ook een aantal subsidiereglementen waar lokale verenigingen beroep op kunnen doen om hun werking mee vorm te geven.
Voordat ik ga overgaan naar de heel concrete projecten even toe te lichten, wil ik toch nog een aantal zaken aanraken, kritische succesfactoren zeg maar, die volgens mij heel belangrijk zijn in onze werking en die er mee voor zorgen dat de werking op een succesvolle manier kan worden uitgebouwd. Een eerste heel belangrijk aspect is het politieke draagvlak. Ik denk dat dat iets is dat in onze regio heel sterk ook aanwezig is. Ik heb, als je nog herinnert, het helemaal het begin van mijn verhaal, het ontstaan van de regio is eigenlijk het initiatief om tot een samenwerkingsverband gekomen, is zelfs genomen door de betrokken schepenen en burgemeesters zelf. Vaak wordt zo'n initiatief vanuit de ambtenarij ook meegenomen, die dan hun schepen warm maken om er mee de schouders onder te zetten. Waar het initiatief wordt genomen is denk ik niet zo belangrijk. Uiteindelijk is het wel heel belangrijk dat het politiek draagvlak er is. Wij merken dat ook we hebben ondertussen 9 gemeenten en de gemeente waar de betrokken schepen of de betrokken burgemeester 100% achter het idee staat en achter de erfgoedwerking staat, daar zien we ook dat de meerwaarde, zal ik maar zeggen, van de samenwerkingsverband en van de erfgoedcel het grootst is. Ik denk initiatieven die we nemen, als daar een lokale trekker mee aan de kar sleurt, dan blijkt dat op een heel goede manier dan ook gedaan kan worden of naar boven kan komen en kan bloeien. Belangrijk voor dat politiek draagvlak, dat is een ander uitgangspunt bij ons, is de gelijkwaardigheid en de solidariteit tussen die gemeenten. Er wordt geen onderscheid gemaakt tussen de kleintjes en de grote, om het zo maar te zeggen. Elke gemeente heeft binnen de projectvereniging zijn eigen stem. En daar wordt ook op een heel solidaire manier omgesprongen met de werking. Er wordt niet met een weegschaal afgemeten naar hoeveel middelen en naar welke gemeente gaan. Ik denk dat dat heel belangrijk is, ook in zo'n samenwerkingsverband, dat er gekeken wordt naar het algemene doel en de algemene werking. En dat iedereen op tijd en stond, als ik het zo mag zeggen, is kan scoren binnen zijn gemeente. Dat is denk ik heel belangrijk. Een goed voorbeeld daarvan, denk ik, binnen onze raad van bestuur, en daar zijn we ook heel blij van, is op die 5 jaar tijd dat we nu bestaan, is er nog geen enkele keer gestemd geweest. Alles gebeurt eigenlijk in consensus en overleg. Die twee dingen gaan denk ik veel met elkaar samen, maar wat natuurlijk ook heel belangrijk is het enthousiasme van de lokale actoren. Uiteindelijk zijn zij het vaak die de werking mee vormgeven, die de kennis hebben, die de expertise hebben, die de collecties hebben. Hun bijdrage is dan ook natuurlijk onontbeerlijk. Samenwerking is heel belangrijk, zowel binnen de regio, maar ook soms buiten de regio met organisaties die op Vlaams niveau werken. Kan soms ook heel inspirerend zijn, ook naar inbreng van expertise enzovoort. Dat heb ik net ook al misschien al wel gezegd, maar dus ook een belangrijk element is het werken van onderuit. De ideeën mee laten komen van onderuit, het betrekken van die lokale actoren. Ik kan het niet genoeg herhalen, dat is natuurlijk essentieel. En dan nog twee, misschien voor de hand liggende zaken, maar natuurlijk om zo'n samenwerking op te zetten. We zeggen wel eens, je kan niet koken zonder ingrediënten of zonder geld. En natuurlijk de financiële inbreng van de gemeente en de financiële inbreng van de Vlaamse overheid is natuurlijk binnen zo'n kader ook essentieel. En tenslotte voor onze regio, en ik denk dat dat voor veel regio's wel geldt, is ook de aanstelling van een erfgoedcel en dus eigenlijk het ervoor zorgen dat er eigenlijk beroepsmatig enkele mensen zijn die aan de kar kunnen trekken binnen zo'n samenwerking, binnen zo'n erfgoedcel, binnen zo'n convenantswerking, is echt onontbeerlijk, omdat er, ik heb net het beeld ook van een beetje geschetst van onze regio, omdat er zo weinig mensen beroepsmatig mee bezig zijn en dus de vrijwilligers, Frederik heeft het net ook al gezegd, vaak al overbevraagd zijn, zorgt die extra personeelsleden er wel voor dat een echt aantal dingen op een langere termijn kan uitbouwen. Dat was een beetje het algemene kader, misschien ook nog een beetje theoretisch in die zin. Ik zou graag toch van de gelegenheid willen gebruik maken om enkele initiatieven heel kort voor te stellen of even aan te duiden hoe dat wij ermee omgaan. Misschien zijn er sommige dingen bij die ook inspirerend kunnen werken voor jullie werking. Ik heb net al gezegd dat wij vaak op een integrale manier proberen projecten aan te pakken en dat betekent dat wij in het verleden al vaak rond bepaalde thema's hebben gewerkt. Denk bijvoorbeeld aan harmonies en fanfares, de duivensport,
het wielerverleden van de regio, het diamantverleden van de regio, enzovoort. Er zijn dan die aantal thema's waar wij de laatste jaren telkens eens een jaar rond gewerkt hebben. En dat proberen we dan altijd te doen op zo'n integrale manier. Dat wil zeggen dat we daar enerzijds proberen in kaart te brengen op dat moment, wat is er aan erfgoed? Dat we inzetten op, met het erfgoed, de collecties die we tegenkomen, dat die op een op langere termijn op een goede manier bewaard worden, dat die geregistreerd worden, dat die eventueel gedigitaliseerd worden, dat die in een databank worden beschreven enzovoort. Dat die op een goede manier in de toekomst worden bewaard, eventueel worden herverpakt of op zoek gaan naar een goede bewaarplaats. Dus enerzijds zetten we dan veel in op die zorg, maar anderzijds ook om verschillende groepen te motiveren om te kunnen meewerken aan dat project, is er ook altijd een publiekswerking aan verbonden. En dat leidt dan soms tot tentoonstellingen of een publicatie waar naartoe kan gewerkt worden. En dat zorgt er ook voor dat je gemeenschappen kan betrekken die je anders misschien waarvoor de erfgoedwerking, erfgoedzorg niet hun eerste bekommernis is. Harmonies en fanfares bijvoorbeeld. Of we hebben dit jaar dus een groot project gehad met de duivenbonden, die in principe niet bezig zijn met erfgoedzorg uiteraard, maar die wel op zo'n moment heel enthousiast meewerken. Hè. We hebben dat alle duivenbonden uit de regio waren vertegenwoordigd en er waren telkens wel 1 of 2 mensen uit zo'n vereniging die zich dan gedurende enkele maanden zich heel hard heeft ingezet om rond zo'n project mee te werken. Tentoonstellingen, publicaties, studiedagen. Uiteraard proberen we ook aan expertiseopbouw en kennisopbouw in de regio te doen. En zo op basis van de noden en behoeften die er zijn, die we horen. We krijgen soms signalen van heemkundige kringen in onze regio, van de musea van ja, eigenlijk is dat iets waar we op dit moment nog niet veel expertise of kennis rond hebben. Kunnen jullie ons daarbij helpen? Als we voelen van ja, dat is iets dat algemeen leeft, dan zetten we daar vaak een studiedag rond op. We hebben studiedagen gehad rond digitaliseren, rond eerste lijns erfgoedzorg. We hebben een studiedag mee georganiseerd rond insecten in de collectie, rond sociale media enzovoort. Dus de thema's kunnen heel breed zijn. Het kan weer gaan van erfgoedzorg tot publiekswerking. Wat we met de erfgoedcel ook doen, is het begeleiden van verenigingen of organisaties. Dus we hebben heel wat begeleidingstrajecten lopen. Ook daar denk ik dat onze rol als erfgoedcel heel belangrijk is. We hebben bijvoorbeeld in onze regio een aantal noodlijdende musea, als ik het zo mag noemen, die op zoek zijn naar een nieuwe invulling, of die al een tijdje gesloten zijn en die met een hernieuwde start werken. En dan proberen we daar ook, en dat gaat dan mee van een denkproces als effectief soms mee. We hebben ook een heemkring die al lang sukkelt met een collectie die op een slechte plaats bewaard wordt. Het kan ook gaan van eens echt de handen uit de mouwen te steken en proberen die collectie mee te gaan registreren, mee te gaan verpakken enzovoort. Dus dat kan alle richtingen ook uitgaan. Dan ook een belangrijk initiatief in onze regio is de Erfgoedbank, campuserfgoed.be. Het is eigenlijk een collectiebeheersysteem dat aangeboden wordt aan de lokale actoren, waar ze hun collectie in kunnen beschrijven, kunnen beheren. Maar er is meteen ook een ontsluitingsmodule aangekoppeld. Dus te vergelijken met de beeldbanken, ook te vergelijken met wat jullie hebben met Azure, de filmbank. Dus het is een beetje de koppeling van die twee. En in dat kader wordt er ook veel gewerkt rond digitaliseren enzovoort. Dan, ik heb daarnet al gezegd dat we ook financieel ondersteuningsbeleid hebben. Dat is tweeledig, dus ik geef ook maar mee ter inspiratie. We hebben enerzijds een reglement om projectsubsidies uit te delen, om toe te kennen. Dat komt er eigenlijk op neer dat alle organisaties die een cultureel erfgoedproject willen opzetten in de regio, kunnen bij ons aankloppen om een subsidie te krijgen voor dat project. Die subsidies, dat gaat in ons geval tot €2500 maximum dat er kan worden bekomen. En zoals gezegd, daar kan eigenlijk iedereen op intekenen. Het kan evengoed, het kunnen uiteraard de erfgoedverenigingen uit de regio zijn, maar het kan evengoed de lokale voetbalvereniging zijn die een 100-jarig jubileum viert en die in dat kader een tentoonstelling wil organiseren. Of het kan gaan om de cultuurraad die iets willen doen rond het nieuwjaarszingen in de gemeente en op de jeugdraad die iets wil doen rond het nieuwjaarszingen. Dus eigenlijk kunnen de insteek is eigenlijk dat alle soorten verenigingen daar kunnen een beroep op doen. Het enige belangrijke natuurlijk is dat het draait om een cultureel erfgoedproject. Dat is natuurlijk de basis.
En dat ook de middelen die aangevraagd worden, die ingezet worden eigenlijk voor de inhoudelijke uitbouw van dat project. Hè. Het zijn geen subsidies voor recepties enzovoort te organiseren. En dus naast de projectsubsidies hebben we ook een subsidiereglement voor periodieke publicaties, cultureel erfgoed. In de praktijk gaat het in onze regio vooral om de tijdschriften en jaarboeken van geschiedkundige kringen of heemkundige kringen. En ook zij kunnen voor een jaarboek een beroep doen op een financiële bijdrage vanuit de projectvereniging. Tot slot zou ik ook nog twee initiatieven kort willen toelichten waar wij eerder een coördinerende rol in opnemen. Enerzijds Erfgoeddag, de nationale hoogdag zeg maar, van het cultureel erfgoedveld. Waar wij als erfgoedcel vanaf volgend jaar vooral die coördinerende rol zullen opnemen. Waarbij we eigenlijk lokale spelers willen stimuleren om initiatief te nemen naar aanleiding van Erfgoeddag. En daarbij te ondersteunen inhoudelijk. Ook promotioneel, er wordt dan voor heel de regio een programmabestuur gemaakt, affiches, flyers enzovoort. Ik zeg vanaf volgend jaar, omdat we daar in het verleden, toen we van start zijn gegaan, hebben we eigenlijk een aantal jaren de traditie gehad om met de aangesloten gemeenten, de 9 gemeenten samen, één groot initiatief op te zetten in heel de regio en daar met allemaal samen aan te werken en telkens elk jaar op een andere plaats te landen, zeg maar. Dat kwam eigenlijk in de eerste plaats omdat toen we van start gingen met 7 gemeenten, er in die 7 gemeenten eigenlijk nog geen erfgoeddagtraditie was. In die zin waren we ook geen, als ik het zo moet uitdrukken, concurrentie voor lokale initiatieven. En het was ook een goed moment om elkaar te leren kennen, eens samen te werken, expertise te delen enzovoort. Het zorgde ook voor dat we een groot evenement konden opzetten, of een groot initiatief konden nemen, wat dan ene ook vaak veel publieke belangstelling opwekte, wat dan weer het maatschappelijke draagvlak van onze werking vergrootte. Nu ondertussen zijn we een aantal jaren bezig en heel positief denk ik zien we de afgelopen jaar en het jaar daarvoor ook, dat er steeds meer ook lokale initiatieven naar aanleiding van die erfgoeddag worden genomen. En daarom hebben we nu gezegd van kijk, wanneer we vanuit Campus Karakter, vanuit de projectvereniging, is het dan toch beter dat we terug dat gezamenlijk moment of een gezamenlijk initiatief op een ander spoor en dat we voor Erfgoeddag vooral dan weer die coördinerende, ondersteunende rol spelen. Iets gelijkaardig doen we met naar aanleiding van de Nacht van het Campus Erfgoed. Dat is ik zal maar zeggen, een lokaal evenement dat we enkel in onze regio met de 9 en binnenkort 12 gemeenten zullen doen. Dat is altijd in het najaar op een vrijdagavond te vergelijken met een erfgoeddag of een open elementendag of een nacht van de geschiedenis. Maar dan in dit geval in een regio zonder thema. Het is eigenlijk een beetje opgegroeid uit de museumnacht die er al in Lier bestond. En we hebben dat dan wat breder opengetrokken, waar we op een avond in het najaar organisaties ook de kans mee willen geven om eens naar buiten te treden met hun collecties en met hun werk. Tot slot, om af te ronden, wil ik nog graag even zeggen dat wij natuurlijk ook communicatief proberen de erfgoedwerking in de regio in de kijker te plaatsen. We hebben een eigen website, kenniskarakter.be, maar we hebben natuurlijk ook een nieuwsbrief die 2 maandelijks wordt verstuurd en waarin we naast de initiatieven die er met Campus Karakter zelf worden genomen, vooral ook de lokale initiatieven willen bekendmaken in een bredere regio en aan een bredere achterban. We proberen dus zowel op de website als in de nieuwsbrief die lokale initiatieven goed zichtbaar te tonen. En tenslotte, tegenwoordig, je kan er bijna niet meer onderuit, met de sociale media hebben we ook een Facebookpagina die wel gekoppeld is eigenlijk aan de werking rond de erfgoedbank, maar ook op die manier proberen we een aantal zaken toch voor het voetlicht te plaatsen. Voilà, u mag mij, net zoals de andere sprekers, uiteraard ook tijdens de lunchservice aanspreken en u kan me ook altijd bereiken bij de erfgoedcel. Ik kan het e-mailadres nu niet goed lezen, denk ik, maar op Jeroen@Campus Karakter kunt u mij ook altijd bereiken.